mensen liggen. Oh hè? joh. Ja, Dat zie je op een bouwen daar. Restaurant wat toen 3 jaar geleden is afgebroken. Dat is een flink gevinkt toch. Ja. Dat was eigenlijk het fijne gebouw van de Grassou, wat er Ja. nog stond. Wat de rest hebben ze allemaal afgebroken, die fijne gebouwen. Dat is allemaal Oh weg. joh, er lag de school op dat Ja. plein, er komen autohuurningen. Ja. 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 Ja, maar goed. Ik vind die oude gebouwen van vroeger, ja, het is jammer dat het allemaal weg is. En nou, dat was een van de weinige gebouwen wat er nog stond. Dat was vroeger café annex boerderij. Nee, dat was Hunnekes. Hunnekes had er Hunnekes. vroeger. Op den Hoek, dat was nou de nieuwe bouw. Maar dat was nog goed een tijd dat veel mensen gewoon eigenlijk in huis het café hadden. Ja, die was een apart café en dan had je die achter stonden de koeien op stal. Ja joh. Ja. En dan was ze links het boerenhoes er langs. En dan stond ze nog een glas bier te drinken en dan rook ze de koeien eigenlijk. Ja, dat viel op zich wel mee, maar goed, wat was dat vroeger? En ik niet? denk dat in de groep achter dat door de wc was. Ja. Ja, toen wijzen de wc's links langs het moe, hij ze boeten nog de wc's Oh, ja. met die betonplaten. Dat was bij Harry Nouws vroeger, ook bij Pauwke. Dus ook al Café vroeger Pauwke. 20 graden, dan stond ze boeten tegen de beton aan te pissen. Ja. Zo, dat bewust niet. Ja. Ja. Kosten we ons er nog niks meer voorstellen, dan kunnen we dat nu al. De Grashoek bestaat 100 jaar. Ja. Zoeken we net wie we naar dorp binnenreden. Ja. Heb je dat nog meegemaakt? Nee, hè? Nee, 50 jaar wel. 50 jaar is er meegemaakt. Ja. En nou is 100 jaar, ja. Nou. Ja. Maar mijn... Eigenlijk is het dan nog een vrij jong dorp. Ja, Toch? maar vroeger was hier allemaal pielgebied. Dus er was, de wat te zeggen, de Grassou, de graasveters is eigenlijk de carnavalsnaam. Ja. Maar vroeger wordt de hele peert op een tuur gezet, hè, of op een weide, Ja. voor die in de piel moesten werken. Die peert, die boerten die je trekken, Ja. is gewoon dat. Naar de, Voor de turf. van Griensveen, Heleenveen. Ja, die achterlopen die kanalen en dan gaat het zo door ging dat door naar de Noordervaart, Richting Wiert. richting Wiert. Is dan door En misschien doorheen. de naam Grashoek ontstond? Ja. Dat die- hij die eigenlijk wel, de een peer hoge stond er te graas. grazen. Ja. Chic. Ja. Hij was een beetje hoger gebied. Ja. En dat was erachter, ja, dat is heel lief. Ja, maar hij was Tegen de vroeger, kanalen. mijn vader zei altijd, was hij ook op een ven. Ja, hij wel. Ja. Hier achter de nieuwbouw was allemaal ven en bus. Bus en Er was nergens geen dorp in de omgeving waar het bos zo dicht bij het dorp. Ja. Hierachter. De nieuwbouw is allemaal bos tot erachter toe. Hierachter zou een hoop bossen weg. Heel veel. Ketsersbos. Ketsersbos, ja. En Ja. dus geen zin een echte Grashoekse. Ja, En geen ook? Nee. Ik ben geboorte Maar- van Kapel. hij woonde lang, hele woonde lang. Hè. We wonen hier nou eens kijken in 82. Zijn we Annie en ik hier komen wonen. En toen hebben we alle 3 de kinderen geboren. En we hebben al 5 kleinkinderen. Dus, en dan gaat de zoon, dus wat ik net zei, in het huis wonen. En wij gaan door een fijn klein levensloopwoning. Kort bij de kerk. Het doen bij in de kerk. Dat hebben ze ook zo. En toen zei er deze rijden tegen mij van mijn kamerad, hoe is elkaar? Of Frans, en dan de volgende etappe is nou het kerkhoofd zitten. Ik was Nu is dat, echte vrienden Ja, zien dat. het hè? zijn echte vrienden. Ja. Ik zal geen namen noemen. Moet nog net zeggen van, de wieg is niet meer zo wiet. Moet je nog net zeggen, maar moest ze zelf niet. Hé, maar waar was de stem van opgebleven? Dat weet ik niet. Ik rook niet, ik drink geen alcohol, dus ja, daar ligt het niet aan. Maar dat is nou gewoon een ens. Alblieft? Gewoon een ens. Of heb Nee, je dat maar al goed, langer? dat hebben Nee, zo, nou, niet meer, maar als je een beetje... Ik Wat, ben enthousiast nou. ja. Het had met ons te maken. Nee, gewoon, ik ben altijd wel een... Maar wie stond hier nou bij jou voor de deur? Ja. Maar jij hebt altijd hier gewoond? Ja, dat is met oil goed, dus ja. Nou, maar goed, nee, ik heb eerst hier achter gewoon een nieuwe week. Later nog heb ik dit gekocht van mijn moeder, dus
Ja. Hoe je toen vader overleden is. Zijn pap is toen in 96 overleden. Ja. Ja. Is toch niet wel echt, dit is de place to be in de Grashoek, of niet? Ja. Dus, ja, hier is maar in de hoofdstraat, hè. Ja. En de Vullingstraat, de Raumweg en de Vullingstraat. Ja. Ja, de Raumweg, dat zoek ik net ook. Ja, Waar zou je dat dan vanaf komen, de Raumweg? Is hij een melkfabriek geweest of zo? Nee, helemaal niet. Nee, die was een Nee. Panningen. Of wordt hem... Ja, het Of, is de Ja. boerenbond geweest Ja, vroeger. vroeger de Boerenbond die. Links was Boerenleenbank en rechts de Boerenbond. Hey, hoe die auto's stonden, zitten nou in de Dat polieren. is in de polieren, dus ja. aan de polier hebben ze nog wel in de Grashoek. Ja, maar geen ene winkel, niks meer. Daar zat de kapper, hey, daar, Ja. vroeger. En Wim Verhaag met de sigarettenwinkeltje en de kapper. Dus hij kapsalon. Die vuurde hier achter de dames stonden. Maar frietkrom hebben ze nog wel? Ja, Ja. dat is Billy zo die kroeg. Dat Oh, is een ja. frietkrom. Oh, dus een café en frietkrom. Ja, maar Ja. ze hebben meer cafés als ja. Vroeger was er achter een café in De de winkel. Ankerplaats, de parochiehoes. Ja, Zeg aan de maar. plaats is hier rechts, links. En hij is hier links, dat was vroeger de winkel, maar er is ook een café van gemaakt. En daar bij mij neven, er was een winkel, een bergje Ja, geuzen. Beertje Geuyen. Ja. En als er een geboren werd, dan kreeg hij gewoon een ouderwetse naam, zo Lijken. Leek En een paar deuren verder is Lijken geboren. Gewoon een normale naam. Ja. Ja, vroeger was het Henk hier. Of het zo, ik heet Henk. Zo. Maar nou is het Pieter Jan Heijn, zou maar zeggen. Maar dus die al lang op een klater. Voordat ze de naam goed gesproken Ja, hebben. Bij ons heette de oudste kleinzoon Spierke. Pierke, ja. En die woenen die hier ook Ja. in de Grashoek? Ja, wij woonden daar nog in. Oh, dat is... tot het Ja. huis. Nee, maar omdat je zei van ik heb 3 kinderen en 5... En 5 kleinkinderen. Ja. We wonen allemaal op een zoek. Pierke en Sien woonden bij ons in, ja. Bij je Pierke en Sien. Ja. Sientje. Ja. Dus die hebben van ieder merk hebben die er in. Ja. Ja. En dat is Anke, de oudste dochter. Die is getrouwd met Roy van der Sterren en die hebben... toch maar nog. Doet Pierke en rustig, Sien, opa. ja, dan weer is het kwartje weg. Is het kwartje weg? Ik heb er gewoon een dubbeltje. Zullen we eens Aniek en Sien. kijken? Dan hebben we van het kwartje hebben we een Ja. gulden gemaakt. Aniek en Sien. En dan is Dorry, die woont aan deze kant met Roel. En die hebben één kindje en dat heet... nee, wat zei ik net? Ja, die wij kindje. Ja, weet je. Ja, nou wordt de gulden weer Bert. kwartjes. Oké. Bert. Ja, nou, Niet te moeilijk. Bertje. Bert. Niet te moeilijk doen hier. Nee. In de Grashoek. nee. Hey, maar is het nog wel een beetje leuk in het dorp? Ja, Jawel. niks mis Ja, met. want... Want wat ze er nou nee in bouwen zien, op de plek van waar dan eigenlijk de Hunnekes was. Links, ja. Ja, wat wordt dat? Dat wil een restaurant. Een Een restaurant. beetje kleinschalig, Ja, ook ja, niet zo ja. goed En meer, daarboven, geloof ik. appartementen. 7 dan. appartementen. Ja. En daar hebben ze gisteren gehuurd dat er stukken 4 of 5 al verhuurd zijn. Dat er gegadigden voor. Ja. Ja. En veel jeugd kunnen we terug in naar de zoek. Gelukkig wel. Die eerst op Panningen ging of wat dan ook, die zien we toch weer teruggekomen naar de zoek. Ja, dat is toch alleen maar gunstig. Ja, vind ik. Maar een restaurant, wat wordt dat voor een restaurant dan? Gewoon culinair. Er komen heel veel fietsers. Zomerdag komen heel veel Oh, dan fietsers. kan ze hier dus met een beetje een leuk terras erbij, Ja. kan ze iemand een boterham verdienen. Ja. Ja, want er is er nog een links, dat is, ja, die heet, ja, Michel, die café dan nog met een zaal. En die heet dan nog een beetje kunstgeur, zo. Als ze eten was voor een groep Ja. of wat, dan kunnen ze dat bestellen. En dan kunnen ze brengen goed eten, goed hè. Ja, Annemie die kent dat wel hè. Ja, want Ja. Allerwets goed stuk Ja. vlees, Juist. zonnig bakken hebben... patatjes, Ja. lekker pepersausje of zo. Die dingen allemaal, ja. Ja. Gewoon, die wie het vroeger was, zo. Hè. Ja, Maar goed zonnig, eten. dan komen we van onze familie bij Michel. Ja. We hebben een familiedag. Dus en dan maken we door de start. Ja. En dan weet niet, dan is het En dan komt verrassing. alle cafés af in de... Dat is heel knop. Zou je inmiddels het ganse dorp al weten dat we hier zien? Ik denk het wel, hè? Dat is een sepa. Jo, goed. Ik word er een beetje voor de peul.
Ja, dat valt me op. Ook in Frankrijk gewoond? Nee, Nee? nee, ik ben wel veel geweest met de vrachtwagen. Dus, Chauffeur geweest. nog. Nog altijd? Ja. Sinds 1976, ja. Ja. Internationaal nog altijd? Nee. Ik heb wel altijd internationaal gereden, maar sinds vorig jaar februari gewoon eigenlijk dagritten. Maar dat is eigenlijk toch niet wie het moet zien. Ik rijd toch liever dat ik eigenlijk die verder rit. Maar ja, Loester, ja, dat is niet anders. Zit er dan ook meer druk op die dag? Ja, dat denk ik. Ja, Die is geld dan, hè? We zitten in het groente- en fruittransport. Dus het is wat ze hier beveiliging de sla. Je moet weer naar het Westland. Dan zitten ze daar op te wachten. En wat ze het Westland dus slaan, dan moet s'avonds weer heen. Dan wordt hij weer verlaaien. Je gaat dan s'avonds weer naar Duitsland of waar dan nog heen. Dus dat is wel, dat is continu in de gang. Maar met hemelvaart... Nee, Is Henk vrij? Ik ben vandaag vrij, ja. Ja. En Gies is ook vrij vandaag? Vandaag ben ik vrij wat betreft als nierpatiënt zijnde, want ik ben al over een half jaar, 30 jaar nierpatiënt. Dus Dialyse? dialyse. Ja. 3 keer in de week? We doen toevallig, nou wel 3 keer in de week, maar ik heb een probleem gehad met mijn shuntarm, hoe ik hem moet prikken. En nou, ik doe al, we hebben eerst 8 jaar in Cygnus gedialyseerd. En toen 13 jaar thuis overdag in de kamer met de vrouw, die heeft me geassisteerd. En daarna zien we nou, dus dat zijn er, wat zeg ik net, 13, 12, 8. En nu zien we een dikke 6 jaar, zien we 's nachts dialyse doen, thuis. En de vrouw dat mij bepaalde handelingen kan ik niet alleen doen. Omdat dit de shuntarmste moet ik me gaan prikken. Dat de vrouw, en we hebben samen de opleiding gehad in Venlo in het ziekenhuis. Voor dat we kunnen mogen doen, 's nachts. Die coole stad, dat huurt ze niet druk. Nee, maar dat zien in Nederland toch wel. Ja, Zien we toch maar dat wel. is een uitkomst denk ik, of niet? Toes. Ja, als ik normaal 12 uur in de week dialyseer. En nu dialyseer ik er 40 uur in de week. Maar wel s'nachts. S'nachts, joh. Dus mijn bloed heeft veel meer gespuld, zeg maar. Hè.